Zwarte Vreed, hè? Dan kunnen we al je kwart in krijgen op het spel. Het zegt me niks. Doe je net maar om Zwarte Vreed? Nee, ik ben niet zo'n koopjesjager. Zouden de mensen ook een beetje voor de gek? Ja? Het is allemaal zo goedkoop. Ik hou eens een hele mooie actie namelijk. Ik ga namelijk dit is een pet. Dat is een mooi petje. Ja, en het shirt heb ik nog trouwens in. Een soort gelijkend shirt had ik nog zo. Ja, Die doe ik niet verkeerd. Maar Zwarte Vreed. ja. Nou, het zegt mij niks. Ik hoop dat je wat klanten... Nou, Ja. succes kunt dan. vinden. Ja, ik hoop dat ik wat verkeerd heb, maar Ja. moet je hem kijken net sliden, ga ik wat erom. Nee. Dag nee. Allee. Geweldig. Je naar de website daar, www.defrieskevlogger.nl. Dan kun je namelijk grote korting krijgen op nou, bijvoorbeeld deze pet. En het shirt natuurlijk, hè. Frieske Vlogger Zwarte Vreed, ook helemaal bijpassend in het zwart natuurlijk. Kortingscode SWAT20 en u krijgt een fikse korting. Ik geloof wel 40% korting. Ongelooflijk. Ik denk dat het nergens zoals vertoond wordt. Zulke hele kortingen op. Zwarte Vreed. Ja, sorry hè. 24% korting. Dat is helemaal niks hoor. Dit zijn mensen hier. Dus ja. Die doen er net om mij. Echt een statement dit. 0% off. Dit is echt een steek. Je doet er net om mij, Zwarte Vreed? Nee, we vinden het zonde voor nou ja, de producten die we ooit hebben gekozen waar we voor willen staan. En dit is voor ons niet een reden om af te gaan prijzen. Ben ik meesten die dan zeiden van ja, wat belachelijk, ze doet er net om, weer kom je net meer. Ik beloof fors. Nee. Ja, eigenlijk vindt iedereen het wel heel leuk. Het is ook Ja? wel een beetje ludiek, toch? En nou ja, we merken eigenlijk ook geen verschil. Dus dat is ook weer voor anderen, ja, wat helpt het je? Wat brengt het je? Ik weet het niet. Wat denk je dat je in brengen stelt dat je hem er net om mij doet? Maar we gooien geen geld weg nu. Nee. Nee. Maar misschien verkeerd met minder, hè? Dat horen mensen zeggen van, nou, dan keer wel naar je... Ja, dat hebben we nou, nog niet. dan keer wel naar de Shubi. Of naar de taco. Ja, nou, gelukkig. Ja, dat is gelukkig ook niet te vergelijken, vind ik zelf. Maar nee, we doen het eigenlijk al 2 jaar. Dus dit is nu het 3e jaar. En het heeft ons gewoon nooit geld gekost eigenlijk. Ik ga zelf wel een goede deal trouwens op in de webshop. Zwarte Vreed. Ja, zeker. Ja, Ga ik Zwarte eens even Vreed. van kijken, profiteren. Ja, ik is een kwartingscode voeren. Maar had je dan je artikel eerst ook opgeprijsd en daarna weer afgeprijsd? Weet ik eigenlijk net meer, want we hier altijd een continue korting van 4 euro. Dat is of zo. altijd, Ja, dat is dat vind ik altijd alweer vaag, hè, dit. Ja, nee, ik leer maar goed. Stiekem naai iedereen er een beetje bij nu, hè? Stiekem wel, ja. Stiekem is het product nou hartstikke duur. Nee, dat is het. Ze waren goedkoop. Je hebt ze 2 weken geleden een beetje opgeprijsd. En Ja, nu is het opgepikt. korting. Nee, zo doen we dat net, ja. Hier het net zo breed. Daarom kocht er alleen nog maar op Zwarte Vreed. Wat een leed. En dat alle jaar op Zwarte Vreed. Wat, oh. Hoe heet het YouTube kanaal? De Frieske Vlogger. Oké, ik ga het volgen. Ja, Oké, oké, hartstikke goed. Huh? Maar doe je ook mij om Zwarte Vreed? Wat? Black Friday. Oh. Nou, als er iets in de aanbieding is, koop ik het. Ja? Maar wij moeten heel snel door. Oké. Fijne dag nog. Ja, hetzelfde. Hoi. Die had dat Zwarte Vreed, die had die Ja. alle winkels gehad. Ja, Nee, ik had er niks mee. oké. Op Black Friday, dat zei je zeker Nou, dat is natuurlijk. dan, Zwarte Vreed, dus is dat wel mooi. Ik moest even uitdenken. Nou ja, goed, oké. Nou ja, best. Ja. Nee joh, ik zal even zien dat ik even een bakje koffie krijg. Ja, misschien haast ik wel een zwarte koffie sowieso. Zwarte koffie had ik wel. Zeg, heb ik Zwarte Vreed deals bediend in een scooter zo net? Ik denk dat het volle burger is in de markt op dit moment. Hè? Nee. Er gebeurt weinig, denk ik. Hè? Nou, misschien wel Zwarte Vreed deals, dan kent we... Zwarte Vrede, last night deal, denk ik, is er eerder. Hè? Oh, ja, nou ja, ik dacht al, Zwarte Vreed kan ik wel een ding budget natuurlijk, hè, dat het weer op zwart gaat. Nou ja, dat is nog de berichten zoals. De laatste bericht die keer is het alles om 4 uur tegen. Dus dat is, Om 4 uur zelfs ja, wel. het laatste bericht van het OMT, advies, horeca en niet-essentiële winkels en doorstroomlocaties 4 uur tegen. Ja, dus voor je viel haast wel een Zwarte Vreed. Nou ja, dan wordt wel Zwarte Vrede. Dan hoe je naar die... Ben je pro-wolf? Nou nee, ja, ik weet de kringel op bij zacht. Oh, oké. Heb ik hem al weer doen. Ik denk je bent voor de wolf. Ja, nou ja, maar zag wie dat? We hebben bij al die loers op zo'n mooie. Ja, hè? Ja, ik zou er maar krijg je nog rennen. Ja, oh, je hebt wel vaker. Ja, ik heb altijd haast doen. Oké. Hij zit ook wel warm uit. Ja, het is lekker warm nu. Je zit hier. Oh, ik nog. Maar die zitten nou, maar die houden zelf onder die natuurlijk. Wat? Nou, dat vest. Ja, dat heb ik zelf. Ja, oké, ik denk wel. Ja, maar zo hek. Hek het wat, hè?
Ja, en ik nog vragen, dat je het zwarte vreet, die ging er misschien wel van jet. Ja, dat weet ik wel. Ja, doe je er ook om mee? Nee. Nee? Oh, ik koop dus, hè? Kwaad in. Ja, maar ik gewoon even. Hier altijd wel eens even naar elke vreet. Even naar de kapper even scheren laten. Ja. Oh, ik op een markt hier. Ja. Om tolle boeren. Ik had altijd nog afspraakje, dus... Want dan ren ik hier door de merk, maar ik zie heel weinig zwarte vreetdeals hier. Ja goed, maar kijk, op de markt is dat elke week al standaard. Hè? Want hier is niet de gulden een daalde waard, maar de euro's een daalde waard. Dus die Black Friday deals, die hebben we ook op vrijdags. Ja. Ik zoek net vol mensen hier. Ik denk misschien dat je er niet tot de winkels in gaan voor die zwarte vreetdeals. Dat heeft vaak wel, die winkels trekken dan toch enorm aan op zo'n dag als vandaag. Misschien zijn mensen ook een beetje verslag voor de persconferentie die gaat komen vanavond. Ja, dat ken ik nog, ja. Het weer, dat helpt niet mee, dus alles zit tegen vandaag. Dus ja. Nou, we zijn binnen daar joh dus. Ja, nou ja, goed, we binnen van de partij. We zien wel, eind van de dag kunnen we pas zeggen of het dat was of niet. Nee joh, ik doe er net aan mij. Nee? Dat ik iets keepje wil, dan kan ik liegen door de wijn in het oortje keepje. Nee, hoeft even zeven vreed. Oké. Nee. Was graag dat ik er aan mij doe. Oh, dat vind ik niet. Ja, dat maakt me niks uit. Haast u toevallig een mooie actie op vreed? Ik ga een hele mooie actie op vreed, Joert. Ja. Vertel. Ik ga namelijk mijn cap, ja. ik eens mijn oplaan. Zo. Dan ben ik echt fanboy. Nou, die kerst voor kwart en krijgen nou. Maar ik had al een cap en ik had echt al een t-shirt van die. Oké. Ja. Je bent toch voor jongen? Ja, ik ben al voor jongen. Dat is nog het werk voor het verslieten. Mooi Sinterklaas cadeautje. Echt een geweldig Sinterklaas cadeautje. Ja. Dat is ook al zo. Nou, ik zal er even naar uitdenken. Geweldig. Dit is het hele Friese vloggerteam hier. Die zit hier op je bestelling te wachten hè, voor Zwarte Vreed. Iedereen zit hier klaar. Om al die prachtige mooie t-shirts te versturen, meisken. Ja, weer in? Yes, hartstikke mooi. Ja, weer in. Bestelling 140. 140, huppakee, daar gaat hij weer jongens. Je leest uit de shine, al die mooie t-shirts. Ga naar de shop daar, www.defrieskevlogger.nl. Zwartjen20 is de code. Krijgt 40% korting jongens. Gaan we weer in? Ja. Gaan we weer in? Ja. Ja, ga erin? 44. Ga je hier? Ja. Nou jongens, je leest dus alweer. Bestel een shirtje. Kom zo in, Eta. Prachtig.